Voel je het al? Dat gaat door merg en been. Het werkt op je zenuwen. Trouwens, zenuw, werken. Hoe werkt het eigenlijk? Transport in een zenuwcel. Daar gaan we dit keer over hebben. Stel je voor, je bent in een jolige bui en je duwt met je vinger op de neus van een willekeurig andere persoon. Dan voel je dus op je vinger van, hé, ik raak iets. De zenuw die daar is, die stuurt een signaaltje naar je ruggenmerg. En daar zit ook weer een zenuwcel. En die stuurt het signaal door naar je hersenen. En daar zitten ook heel veel zenuwcellen. En die reageren en die zeggen van, hé, ik moet een reactie doen. En de reactie komt. Oké, nog een keer. Je duwt met je vinger, maar je let niet op, goed op en ja, dit is wat minder leuk. En dus, ja, je voelt ook iets meer aan je vinger. En het ruggenmerg, die merkt dat en het ruggenmerg stuurt meteen reactie terug. En voor je het weet, heb je je vinger teruggetrokken voordat je erover nagedacht hebt. Want pas later gaat het signaal naar je hersenen toe. En daarna pas zul je een reactie krijgen gestuurd door je hersenen. Kortom, verschillende zenuwcellen aan het werk. De zenuwcel aan het uiteinde van de vinger, dat wordt gevoels- of sensorische zenuwcel genoemd. Ja, oftewel, die doen het voelen. Trouwens natuurlijk niet alleen in je vinger, maar kijk, daar hebben we de kies weer. Daar natuurlijk ook. Nou, dan heb je dus ook zenuwcellen in je ruggenmerg. Dat worden bewegings- of motorische zenuwcellen genoemd. Die verzorgen dus transport naar je hersenen of eventueel natuurlijk meteen een reflexsignaal terug naar je hand. En tenslotte, in je hersenen, daar wordt het betere werk gedaan, schakelzenuwen of schakelneuronen genoemd. En alles wordt gedaan door zoiets. Dit is een zenuwcel. Aan de ene kant dendrieten, daar komt een signaal binnen. Je kunt het een beetje voorstellen, dat is het uiteinde van je vinger. Ja, dan komt signaal binnen en die wordt verstuurd door een deeltje en dat wordt axon genoemd, een soort tuinslang met knoopjes. En tenslotte komt het op het einde terecht, het axon uiteinde en dat wordt eindknopjes genoemd. En eindknopjes die maken weer verbinding met de volgende zenuwcel. En zo gaat het constant door. Je ziet hier een artistieke impressie van al die zenuwcellen. En wat opvalt zijn al die verbindingen tussen de zenuwcellen. Dat is belangrijk. Ja, nou, hier hebben we dus weer een tekening van. En het transport van al dat spul, de verwerking van, dat is gebaseerd op spanning, elektrische spanning. En daar gaan we dus verder naar kijken. Kijk, hier hebben we weer zo'n zenuwcel. Ionen binnen en buiten en daardoor krijg je dus een spanning tussen binnen- en buitenkant, bekijkt als een batterij. En normaal is die spanning ongeveer min 70 millivolt, de spanning tussen binnen- en buitenkant. Maar dat hoeft niet altijd min 70 te zijn, er zijn omstandigheden waardoor bijvoorbeeld min 65 is, dan zijn er ionenkanalen in de celwand en zo'n ionkanaal die gaat dan open en is zo gebouwd dat er een kaliumion doorheen kan. En omdat er in de cel meer kaliumionen zijn dan buiten, zal dus een kaliumion van binnen naar buiten gaan, omdat er een concentratieverschil is. Hierdoor zal de spanning weer terugkeren naar zijn originele niveau en het kanaal gaat weer dicht. Je kan ook de andere kant op gaan, dat de spanning 75 watt, min 75. Ook hiervoor zijn er ionkanalen. En dit ionkanaal is zo gebouwd dat hij alleen maar natriumionen doorlaat. Natrium, die is in de kern minder dan buiten. Dus er zal een natriumion van buiten naar binnen gaan. En weer wordt de spanning hersteld. En daarna sluiten ze weer. Dit transport, ja, dat wordt gedaan omdat er een concentratieverschil is. En dat wordt dus diffusie gedaan. Ja, diffusie, concentratieverschillen en daardoor zullen dus de kalium- of natriumionen getransporteerd worden naar buiten of naar binnen
Je hebt ook andere kanalen. Kijk, dat is deze hier. En die zijn meer actief. Ja, die kunnen een kaliumion de andere kant op sturen. Of, het is een multifunctioneel iets, hij kan ook een natriumion naar buiten sturen. Ja, en dit wordt niet een passief transport genoemd, maar dit wordt een actief transport genoemd. En de natrium-kaliumpompen die dit bewerkstelligen, die hebben ook heel veel energie voor nodig. Ja, dit kost het lichaam heel veel energie om de ionen weer de andere kant op te krijgen. Punt is wel dat de spanning van het membraan in stand blijft. En de spanning van het membraan kun je ook berekenen. En die hebben we vorige keer gedaan. Ja, het is hier wat moeilijk te zien, dus laten we eventjes het wat apart doen. Zo, daar hebben we. Die hebben we vorige keer gezien, spanning van het membraan. En al die letters die hier staan, hè, R, gasconstante, temperatuur, ladingion, constante van Faraday. En we gaan even kijken naar die x buiten gedeeld x binnen. Dat zijn dus die verhouding van ionen buiten en binnen de cel. En dat zijn dus kalium plus, natrium plus en chloor min. En let op, omdat chloor dus min is en de rest is plus, is hier binnen en buiten voor chloor net andersom. De concentraties zijn natuurlijk wel afhankelijk van hoeveel kalium er is, hoeveel natrium etc. is. En die P, ja, dat wordt de doorlaatbaarheid voor het soort ion genoemd. Ja, als de doorlaatbaarheid echt nul is, ja, dan doet hij ook niet mee natuurlijk. Vandaar dat hij voor de concentratie van het betreffend ion moet staan. Nog een keer. Ik duw met mijn vinger tegen de neus. Ik voel op het puntje van een vinger van, hé, er gebeurt iets. En dat gebeurt dus op zo'n dendriet. Wat gebeurt er nou in die zenuwcel? We gaan eventjes inzoomen. Zo, hier hebben we het. Je voelt iets. En als reactie op het gevoel gaan er een paar kanalen open voor het natriumion. Natriumion die gaat dan vanwege diffusie van buiten naar binnen toe. En sluit zich weer. Er ontstaat dus een spanningsverschil. Even later gaan de kaliumion kanalen open. En daardoor zal dus kalium van binnen naar buiten toe gaan. En de spanning herstelt zich weer. Eventjes hier een grafiekje van. Ja, horizontaal de spanning, verticaal de tijd. En de rustspanning was min 70 millivolt. En ja, de spanning blijft totdat je het gevoel hebt op die 70. Op de tijdstip T is 0 milliseconden. Op dat moment gaan de natriumionkanalen open. Ja, dus natrium komt naar binnen toe en daardoor zal dus de spanning afnemen. Na 1 milliseconde krijg je dat kalium van binnen naar buiten gaat en de spanning neemt weer af en de rustspanning wordt weer gerealiseerd. Oftewel, er is niet zoveel aan de hand, want de spanning blijft onder een bepaalde waarde, de drempelspanning genoemd. Oké, een volgend voorbeeld. Nou, je hebt weer een vinger en je wilt weer een beetje duwen, maar helaas weer niet goed opgelet. En jep, hap, je voelt weer wat in je dendriet. En we kijken weer even wat er gebeurt in zo'n cel. Zo, hier hebben we weer, het gevoel is een beetje heftiger. Dat betekent dus dat er een beetje meer ionenkanalen opengaan. En dus gaat er wat meer natrium naar binnen toe. Ja, dat is in feite een, ja, je kunt bijna een kettingreactie noemen. En even later weer gaan de kalium-ion-kanalen open, ook weer wat meer. En de kalium, ja, dat gaat weer naar buiten toe en dat herstelt zich weer. Een grafiekje maar weer. Oké, grafiekje, rustspanning, ja, die is min 70 en tot 0 milliseconden gebeurt er ook niks. Op dat moment voel je het, op dat moment komt een natrium-ion binnen, meerdere natrium-ion, meer dan zo net. En dus zal de spanning ook meer afnemen, hè, van min 70 tot min 50. En ja, afnemen, toenemen, hè, what's in the name. En als het boven de drempelspanning komt, dan zal als reactie daarop nog meer ionkanalen open gaan. En daardoor
zullen dus veel en veel meer natriumionen binnenkomen en er ontstaat een spanningspiek. Na een 3 milliseconden reageert het kaliumionkanaal en zal dus kalium van binnen naar buiten toe gaan en zal de spanning zich stabiliseren tot de rustspanning. Het toenemen van de spanning, die spanningspiek, dat wordt depolarisatie genoemd. Het weer terugbrengen van de spanning wordt repolarisatie genoemd. Maar je ziet wat er gebeurt hier. Die spanning gaat niet meteen naar rustspanning toe. Nee, het schiet even door en dan herstelt het zich weer tot de rustspanning. Dat noemen we de hyperpolarisatie. En het hele proces van actie, dat wordt genoemd actiepotentiaal. Goed, we kijken weer even naar de zenuwcel. Ja, links krijg je een signaal en het signaal verspreidt zich door het axon tot het axon uiteinde. Dat kanaal kun je in segmenten opdelen. Ja, hier heb je de segmenten. We gaan ook even kijken wat er met de spanning gebeurt. Dus even een grafiekje erbij. En links komt dus een signaal binnen en daardoor zullen er ionen in de celstroom, natrium plus ionen. Maar niet zoveel, dus de spanning blijft onder de drempelspanning. En meer ionen links dan rechts, dus er treedt de fusie op. Er zullen dus natriumionen van links naar rechts gaan. Maar je ziet al, dan komt er al helemaal weinig natrium binnen. Oftewel, de spanning die zal dalen. En de diffusie gaat verder. Weer een iontje naar rechts toe. En de spanning zal nog verder dalen totdat het helemaal uitgedoofd wordt. Oftewel, het signaal gaat van links naar rechts. Passieve geleiding, maar het dooft wel uit. Goed. Nu de situatie dat er iets heftigs gebeurt. Er gaan meer ionkanalen open, dus er komen meer natriumionen binnen. En de spanning gaat dus boven de drempelspanning komen. Er ontstaat een kettingreactie en de natriumionen stromen binnen, zodat er een spanningspiek ontstaat. Ook hier krijg je dus een verschillende concentratie van natrium plus en dus krijg je weer de fusie. En omdat er een grote concentratieverschil is, zullen er meer natriumionen van links naar rechts gaan. Betekent dus dat de spanning in het tweede segment misschien wel lager wordt, maar het blijft boven de drempelspanning. En betekent dus dat ook in het tweede segment er een kettingreactie optreedt, dus weer een spanningspiek. En weer de fusie, dus gaan weer natrium van links naar rechts en je ziet wat er gebeurt. Het daalt wel, maar nog steeds boven de drempelspanning. Dus weer een spanningspiek enzovoort enzovoort. En zo gaat dus het signaal van links naar rechts. Iedere keer komt er een spanningspiek naar voren. En dit wordt de actieve geleiding genoemd. Even terug naar de cel. Je hebt natuurlijk daar misschien wel weer het spul hersteld, maar je hebt te veel natrium binnen en te veel kalium buiten. En dan komt weer precies de natrium-kaliumpomp tevoorschijn. En die natrium-kaliumpomp die gaat bezig om het te herstellen. Dus natrium van binnen naar buiten toe en kalium gaat de andere kant op. En zo werkt het eventjes flink verder totdat de concentratieverschillen weer gelijk waren zoals in het begin. Alles gedaan. Gaatje gevuld. En het is weer helemaal klaar. Tot ziens.